We gaan op tal van plakken in de provincie zocht naar natuurriers om op te rieden. Bij de Bonken, de Riepsjerksterpolder, in het sneeuwwitte landschap van Wommels. Maar het enigste dat we aantroffen wie wetter. Wetter en nog eens wetter. Toch worden er al massaal redens verkocht. Like hier in Stiens bij Haima, dat de ene naar de oren klant binnenkomt. Waar kom je al? Ik kom van Ameland. En wat doe je hier in Stiens? Nou, ik wou nieuwe schaatsen hebben en het begint nou toch wat te kriebelen. En ik denk, ik moet toch maar even naar Haima toe, naar de speciaalzaak om nieuwe schaatsen te halen. Waarom bist je hier? Om naar je redens. Mem haar redens die gingen te Leeds. En ik moest ik naar je haar. Maar we kunnen toch nog net reetrieden? Nee, maar op het nijs zeiden ze dat volgende weekend kan. Het is nou drukker als vorige jaren voordat er ijs loopt. Dus het is gewoon heel veel animo voor de schaatsport. Het lijkt het wel alsof de ijsgek de heel tijd jeder tas slacht. De waarvoorspellers hoegen maar hoe frost te beginnen. In Joert brutst de bewolking al wat en de komende dagen ligt de ontmatige frost. Of we haat met zien allen, al oeren, al versteerde tocht. Ek in Balzert, vernuiveren ze haar hoe de run naar redens. De ondernemers zijn blij met de extra inkomsten, maar dat er nou al zo'n soort redens verkocht worden, komt toch wel wat als een verrassing. Ja, het is onvoorstelbaar. Het gaat gewoon wel los. En de vraag is nog alle soorten redens begint alweer. Terwijl er loopt helemaal nog geen ijs. Dus ik ben verbaasd dat het nou al losgaat. En of ze in of uit het vet kennen, Piet zei het. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het waarsjen.